voor mij betekent het eigenlijk de vrijheid en de creativiteit die ze in kwijt. Dat vind ik heel erg leuk. Dus ja, meest zelf elke keer weer wat nieuws bedenken of zo. Marieke van Dijk speelde al op haar 11e saxofoon. En het instrument heeft haar zo'n doel nooit meer loslitten. Ze kreeg les van de bekende saxofonist B.M. Herman en studeerde in New York. Nou is ze weer in Nederland en maakt haar eerste soloalbum die luistert naar de naam Patches of Blue. Patches of Blue, dat is wel heel, een soort van haast een klassieke jazz namen van een plaat. Of Haast wel. Dat zijn wel meer mensen, maar dat zou ik het dus eigenlijk helemaal net bedacht. Je moet je voorstellen dat ze op die reg in Gersluis naar boven is. En dan is de Nederlandse luchten die willen. Dan was een hele hoop wit, maar liete stukjes blauw erin. Nou, de Patches of Blue. Dat was eigenlijk het idee. Gewoon een beetje dat dromerige gevoel of zo. Het is wel echt mijn persoonlijk ding, zeg maar. Het is nou echt persoonlijk, zeg maar. Ik heb al die stukken die op de cd's die hebben mijn eigen stukken. Het is moderne jazz, maar een hele hoop invloeden van popmuziek en zo erin. Al bloedt het wel echt wel meer jazz dan dat het popmuziek is, ja. Ik vind het heel moeilijk om echt straightforward jazzveskers te screwen, bijvoorbeeld. Daar ben ik helemaal net goed in. Dat komt misschien ook omdat ik daar net mee opgegroeid ben of zo. Dat zit net zo jip in mij als die orenmuziek, zeg maar. Hoi. Hoi. Ja, ik moet de kapper, hè? Ik moet spul hebben we netjes voor jou. Dan hou je het ook langer vol, hè? Ben je een beetje zenuwachtig ook? Ja, ik heb ook wel heel veel zin in. Ik heb zelf zoiets van, dan kan ik dat eindelijk even afronden of zo. Want ik heb, daar ben ik de hele tijd mee bezig geweest. En het kost gewoon toch best wel wat tijd en energie. En nu kan ik dat mooi afmaken, zeg maar. Afsluiting. Harde werk is het. Ja. Beloning. Ja, een soort van. En dan, nu begint het natuurlijk pas, maar... Heb je je vader laten sponsoren? Nee, ik heb zelf wel heel veel geld gespaard. En ik heb wat van mijn vriendje geleend. Die heeft me geholpen ermee. Die heeft dat, Nou, wat leuks, hè? Ik wil zelf heel graag verder komen. Doei. En heel vaak ook graag nieuwe dingen ontdekken of zo. Natuurlijk is het al eens een keer dien, maar ik wil heel graag gewoon een beetje op ontdekkingsreis en zo. Ik heb een jaar hier in New York gestudeerd. Ja, de mensen die bij ons op de grote festivals spelen, die spelen daar in kroegen, wist. Dat binnen vreselijk volle muzikanten die echt echt heel goed binnen. Dat is helemaal te gek. Het is heel inspirerend, tegelijkertijd ook wel een beetje eng. Modern, maar ook heel sophisticated, maar nog steeds heel grijpbaar, als je dat kan zeggen. Dus, en ja, je hoort dat ze heel lang ook in New York was. Kan je aan de composities wel horen. Ik hou daarvan, van die invloed.
geweest? Net zoiets van, nou, ik ga naar New York weer waarom? Ik ga gewoon proberen. Ik denk net dat ik het red. Ik zou eigenlijk dat ik moet wandelen, maar ik denk net dat ik het red. Ik vind het hier al moeilijk om rond te komen. Want ik jou wel saxofoonles en zo. En dat zorgt er eigenlijk voor dat ik iets tegen het sliepen en weeën kan, zeg maar. Maar ik heb nou nog net een hele hoop optredens of zo. Dus ik nou heel erg achterover om dat meer te krijgen, zeg maar. Ja. Ik bedoel, er zijn natuurlijk 10.000 saxofonisten. Dan is de graag maar dempen bij wijze van. Ik zou de toekomst staan dat ik hoop met mijn eigen band verder te komen. En dat ik daar heel veel meer mee spelen. En ik naar het buitenland wil ik wel. Ik wil natuurlijk zo het te gek vinden om in Amerika dingen te doen. Dat wil ik natuurlijk eigenlijk wel.